Gasten, het is nu om 7. Yo gasten, vandaag zijn we weer met een nieuwe vlog. En ik ga heel eerlijk zijn, eigenlijk zie je een klein beetje tegenop tegen een vlog. Want het gaat dus over allemaal Aziatische spulletjes dat ik hier ga proeven. Even pauze, ik ga een klak aan doen. Voilà, we zijn hier weer. Dus het gaat allemaal over Aziatische bazaren dat ik ga proeven. En het zijn nou dingen tussen die pees ik niet zo heel lekker gaan zijn. Ja, ik kan het er een keer tonen. Hier, dat ik weet niet juist wat dat mag zijn. Ja, dat is gelijk stokjes, een beetje like wat we er in Mikado-stokjes zijn. Is er dan pepero. Hier, ja, weet je niet juist wat dat mag gaan zijn. Toen hebben we hier nog wat. Unup, of ja, hoe kan het eigenlijk totaal niet lezen, gasten. Dat ziet er nog allemaal goed uit. Maar toen heb ik hier dat. Dat is hier een soort vis. En er staat ook hier, kijk, wat je kan zien, een chilipepertje heb en een vis. En wat voor dit gasten, als ik eigenlijk weet dat dat vis was, ging dat niet gekocht hebben, want ik eet niet echt een vis. En toen hier ja, een soort van crackerachtige dingetjes. Wat dat hier mag zijn, dat weet ik ook niet. Boy, vooral aho, kan het allemaal niet lezen. Dat is, ik kan zeggen, gasten. Ik was daar in de winkel en die madame vroeg en ik, ja, ze zwattelt zien wat ik zei, mevrouw, ik zei, versta je dat niet bij als ik klap te zien in het Aziatisch, ik weet niet wat dat... Hier, kijk, dat zal wel lekker zijn, pezen, kijk. Kijk, ze. Ah ja, je kent dat wel, dat is van de merk van die lekstokken. En toen heb ik er ook nog zo, iedereen kent dat vreest ook wel, dat is, het zit er een bol in van boven, en je moet het toen nog zo op kloppen en toen, kun je ervan drinken. Nu goed, zwart. We gaan eraan beginnen, En ik heb dus besloten voor, hier kan heel die mazaroniers kunnen zijn. Hopla. Ja, dat ik hier de dingen in 2 in proeven, dat ik al geproefd heb. En ik heb gepeest voor te beginnen. De drankjes ga ik hier even mee zetten. Voor te beginnen met een vis. Dat zal voor eerst het enige doen wat ik echt totaal niet eigen ga eten. Dus als dat al weg is, dan is dat weg. Ja, gasten. Dat is wat ik pees. Gasten, ik kijk schelpan niet. En moet ik dat alle dagen garnaaltjes geven. Ja, dat is onder teen. En echt hoor, dat riekt een beetje daar naartoe. En dat plakt gelijk. Ik weet niet wat. Wow, gasten. Die geur alleen al, Wow. Zie je dat ook, gasten? Kijk. En het was raar, zie. En het zit daar weer een brochet te sturen. Het moment van de waarheid. Wow. Gasten, dat zou het wel zijn voor de papa pezen, kijk. Amai, dat is wel pikant aan mijn tongen, hè. Voor de YouTube, we nog een beter pakken, hè. Kijk. Ik heb er nu zoveel van eten. En mijn mond staat in branden, was. Niks voor ik. Maar dan moet we eerst beginnen met wat te drinken. Hier zijn de lekstottendrank. Allee, focus hier een keer. Hallo. Ja, kijk, zeg goed. Ja, voor die slechte smaak met de deur te spoelen, gasten. Santé, het is toch dat hij een pikante eet erop uit is. Man. Gasten, dat is lekker, weet. Dat is met grape smaak. Grapen staat er aan. Ik weet niet of je dat kan zien. Hey, en dat riekt ook veel beter dan in een visbazaar. Amai, mijn vraag. Dat ga ik hier aan de kant zetten, voordat ik nog wat die niet goed smaakt, dan ga ik aan de weg spoelen met dat mee. Amai, mijn vraag. Hier zijn, dat zal ook wat zijn. Ik heb dat een beetje gesorteerd. Ik ga eerst de ding proeven dat ik pees dat niet erg heen en toen de ding dat ik pees van, dat zal er nog meevallen. Boy, wang. Amai, dat is in de zak. Nu kijk hoe dat. Ik ga dat ook doen met mes, nee, ja. Ik zat dat ik enorm veel druk heb, gasten. En ja, vanuit dat speciale hand hier, dat ze er al een beetje anders moeten verpakken. Het zijn allemaal like bolletjes die erin ziet zitten. Kun je dat zien? Dat zou... maar dat riekt wel aardig, gasten. Ik moet dat ook cheese dat zal wel kaas zijn zeker. Dat krakt nou een beetje tussen mijn tanden.
Kan je inderdaad gasten, dat is ons dus veel beter op die vis. Ja, dat klinkt toch. Ja, dat is toch wel iets beter. Maar ik ga je ook aan de kant, hè, ja. Ik ga dat weer met je doek proberen te plooien. Ja, als ik dat maar vind, ook een beetje pikant, hè. Nou, straks gedrinkt dit, man. Hier, nu gaan we hier zijn. Unuao. Dan ga ik weer het mes weer in, hè. Ze verpakken ze er dan nog een beetje, goed, een beetje te goed in. Hopla. Ja, echt waar, het was ik rond in de winkel, ja, die madame, ze kwam misschien een beetje babbelend tegen. En ik was eigenlijk eerst van plan om te zeggen van ja, het is voor de YouTube, maar ja, weet ik niet wat ik moet zeggen tegen die madame, het is voor de YouTube, dat ze me goed ging verstaan. Bah, dat is like kleine dingetjes, hè. Allee, kijk. Ja, ik kon het wel ondersteboven zien, hè. Ja, dat zijn kleine speciale dingetjes. Het is te hopen dat dat goed is, hè. Er hangt wel like chocolade aan dit, hè. Kijk maar een beetje chocola. Maar, als je zo dat voor dikke krummel in alle kanten. Man. Hey, wow. Dat is goed. Dat is echt. Dat is wat je raar is. Het gaat wel heel even ook. Nee, dat is echt wel lekker, hè. Ja, eerst een klein briel helemaal iets mee. Ik ga het wel eens even zetten. Ja, eerst waar nou weer het erop. Eurocake. Maar strawberry, ja. Kan niet slecht zijn. Hupla. Aan het open krijgen, hé. Hupla. Maar kijk, dat is lekker, ja. Keekjes die erin zitten. Ah, maar die vestgassen, wacht, ik zie dat die liggen net met een bureau. Dat had ik toch in de vulbak draaien, hè. Dat was toch, en tot de... En mijn mond staat nog en brand, dus laat ik ze drinken, nee. Hier zijn Eurocake. Kijk, en een schoon klein zakje. Ideaal voor mee te pakken naar school of naar je werk. Maar ook, het zit dat ik ook zoveel druk heb vast. Amai, mijn, ja, hou hier. Tegen dat we dat open krijgen. Kijk, het is lekker zo. Ja, een keekje. Maar stel je in, wat vertel ik? Gasten, je weet wel nog? Oh, dat ga je goed. Verleid in de vulbak. Also vroeger, had je zo van die koekjes en beertjes voor me. Had dat met chocola smaken en met dat met aardbei. Dat smaakt een beetje daarna. Ja, dat is echt, hè? Niet eten met je mond vol. Man. Hey, dat is goed, gast. Nu hebben we nog 2 dingen. Nog 3 dingen, nog 1 drankje ook, hè. Kijk. Doe ik nou een keer eerst proeven, dat zeg ik een keer. Nee? Of nee? We zitten er echt door aan het zeggen, we gaan niet op de alle proeven. Crackers. Kan niet slecht zijn, hè, gasten. Amai, vind. Oh, ook weer goed verpakt, hè. Crackers, maar ik weet nu niet of dat crackers zijn. Van wie dat kennen, zijn tukkoekjes of zo. Of wat dat krakotten gaan zijn. Krakotten, ja. Ik zei dat dat moeilijk open gaat. Amai, mijn woorden zijn raar. Hier zijn, dat zijn ook kleine verpakkingsjes, hè. Kijk, dat zijn er crackers. Ook weer ideaal voor mee te pakken naar het werk of naar school heen. Ja, dat is voor dit, hè. Hey, dat ziet er wel tof uit, hè. Oh, stel je voor dat dat zo tukkoekjes zijn. Anders kan het als die doos met die zakjes met tukkoekjes in. Je doet dat toen open. Je hebt dat toen niet helemaal zip. Dat komt door zochten. Hier vindt. Kijk het gevonden, hè. Alleen is het moeilijk open te krijgen. Al in een bazaar dat je zo goed verpakt vindt. Dan ga je het zeker niet eten in de winkel, hè. Amai, mijn strak. Ja, we zijn erbij. Nou, kan hier al tekst nutzen. Dat is wel een beetje bleekjes, hè. Dat is niet slecht. Het smaakt een beetje zoet, hè. Dat is zeker niet slecht, gasten. Ah ja, bij hen dat is niet slecht, ja.
Vraag me niet naar wat dat smaakt, maar het is geen teleurstellingen. Kijk, bij die Eurocake heb je ook nog allemaal verschillende smaken. Ja, ik denk dat dat allemaal niet slecht kan zijn, maar in een Eurocake dat ik er nu heet, dat is ook wel een goeie. En dat is wel perfect, ja, voor een rap in het plat eten, kan het wel. Goed hè. Nu hebben we nog Korea nummer 1 brand. White cookies. Dat moet een beetje Oreo koeken voorstellen. Oh la la la. Oh. Pardon guys, moest bij een puffkluit en dat was al die vers dat ik proefde. He. Man. Ziet dat zijn echt zo like de Mikado-stokjes die je kan hasten. Met Oreo koekjes. Ik weet het niet, ik heb te lang geleden dat Mikado-stokken heet, nee, maar weet ik wel dat we er in België ook al een ding in met open. Ah ja, open hier, maar ik kan dat zo doen. Weet ik ook wel dat we er in België ook al een Mikado-stokjes met Oreo smaak in. Amai, mijn strak. Hola. Maar het zit er nog niet te veel in, zijn stokjes. Een stel of 7 stokken en het is lekker. Mooi pas heb ik gasten, dat ziet er hier zo uit. Hey. Ja, hier kijk. Man, echt het toe gaan. Oh, het ziet er echt wel nog niet meer uit. Hè. Oh. Ja, net wat ik heb dat is hun. Een stokje met witte chocola en Oreo koekjes drank. Ik heb gedopt en ja, dat is in orde. Hè. Meer moet dat ook niet zijn, dat is heel lekker. En nu zijn we aangekomen aan dat hier. Je moet erin bussen. Maar als ik al van heel veel mensen zien, dan staat er klopt dat er aan alle kanten speet. Dus ik ben voorbereid. We gaan dat hier een keer arrangeren, gasten. Mijn drankje, zeer een slokje drinken. Wacht hé. We moeten hier maken dat dat hier een beetje in orde is. He. Ik ga dat een keer eventjes hier zetten. Ik heb dus mijn nachtkastje. Ik kan het nu nog niet zien staan, maar ik heb er een handdoek gepleit. Ik ga dat om daar in bussen. Zodanig als dat speet, dat dat hier niet te ernstig is. He. Maar ik ga met een camera kijken. Oh, ik ga het al hier zetten. Maar dat hier een keer van dicht te filmen, hè, gasten. Ah ja, ik kan dat wel weer aanpezen. Nu moet ik hier een klein beetje. Hallo, we zijn hier, hè, gasten. Oh. Dus hopla. Nu moet ik dat hier weer vast te zetten. Hoppatas. Met een bureaustoel aan de kant zetten. Hopla. En nu moet ik hier een beetje op mijn knieën zitten. En hou dat hier een keer arrangeren. Nee, je moet dat zo open doen. Hier al, plastiekje erin stof. Oei, hopla. Ik kan het voordelijk met elkaar. Kijk. De plastic ga ik daar leggen. En nu is dat blijkbaar de bedoeling. Kijk, het moet daar in een knikker in zitten. Ik weet niet of je dat al kan zien. Ja, hallo. Ja, het spel wil het niet fout, maar vent. Oh. Yo, gasten, we zien hier weer. Dus nu moet ik dat hier leggen. En daar heb kloppen. En hoop dat er niet te veel spijt is sproedelt, want dat we niet heel gepateeld zijn. Ik ga er nog eerst staan met een handdoek, hè. De mouwen omhoog, hopla. En... Wat een teleurstelling is dat, moet dan een beetje bussen hasten. Hoe moet dat daaraf draaien misschien? Maar dat zou hun timmeren zijn zeker. En maar hou hasten, dat uit hier niet. Derde keer hasten, hoekje, hè. Nee, niet met dolle. Amai vriend, dat vind ik niet normaal, hè. Gasten, ik pees dat ik het toch verkeerd doe. Ah ja. We gaan nog een keer timmeren, nee. Of kan ik er al van drinken misschien? Ben heel. Allee, wat is dat hier nu? Dat aan niet wij gasten. Dat aan niet wij. We gaan er dus een keer voor het rechte staan. En kan ik keihard timmeren. Nee, ja. Allee, wat is dat hier nu? Amai mijn frak. Gasten, dat uit hier niet, hè. Ga je er moeten komen helpen, hè. Allee.
Of wij zijn tot kapot misschien. Hola, hola, het is voor de wippie, gasten. Ah, misschien al zo. Ja, kan ik er al zo kloppen, nee. Gasten. Het is nu om zeepen. Bah, het spettert hij net en al, hé. Chance dat ik in een handdoek lig, nee. Maar vind toch. Bro, ik kan hier nu met een camera niet werken. Oei, ik kan beter 2 handdoeken hebben eigenlijk. Waar heb je dat achter een tweede handdoek? Amai gast, we zien hier weer. Kan je er verzekeren dat dat helemaal fout is gelopen, nee? Mijn oren zijn raar. Kan je daar zijn timmeren en bussen, mijn hand, tot er godverdikke zeer van. En in één keer, dat schiet dat deuren vind, denk ik, oh kijk, dat is lekker. Wacht, ik weet niet of je dat als je kunt zien. Kijk, kan je dat zien? Dat is een knetter die daar ligt te rollen. En in één keer vindt hij een knetter bus de deuren. Man, dat begint er te spijten aan alle kanten. En met een net op de grond, en met een bureau, overal, hé. En ja, nu is het moment gekomen dat ik ga proeven, hé. Het spijt alweer dit me. Kijk. Ik ga je er zeggen, gasten. Het is niet slecht, maar de moeite dat je ervoor moet doen, ik had toch wel gepijst dat een beetje meer de moeite in zijn, hè. Amai. Het is like gewoon een beetje water met een beetje vriezen smaak, ja. Voilà, bij deze, dat was hier dus de YouTube. Hola. Het is weer van dat die gast moet mijn neus snu. Amai zeg. Maar ik ga nog een keer duur doen, dus nu, voilà zeg. Stefan, bedankt voor het kijken naar mijn YouTube video. En hier dat spektakel met die pullen. Ja, wat verdikke. Ieder zit als kwijt te laten in een zetel of in een bedden. Maar ik ga hier weer een kussen gasten. Op de grond en al. Man. Hallo, tot de laatste keer. En bedankt voor het kijken. Oh, en niet vergeten te liken, te abonneren. En je kunt er reageren wat, hé. Allee, salutjes gasten.